Het wie het een komen en gaan van de zinnen, van de bewolking. Maar staan gewoon woensdag in het terrein. Krijgt dus hier in Ljouwert prachtig oeral waar. Maar voor alles wat er organiseerd wordt in de provincie. Een prima dag, ik van de watersport. En hier in Ljouwert op een zwetten, wie van een beetje bunchen roeien. Ja, een wedstrijd. En van de sporters morgen heb ik goede berichten. Joen en vannacht. Nou, dan is het eerst nog helder. We houden de zoen flink wat zinnen. Vannacht een heldere nacht, vrij heldere nacht moet ik zeggen. En de temperaturen zo'n het 9 graden op de eiland 10,5 graden. De wind, ja, het model zwak of matig en daar toch kan, ja, via de provincie misschien wel een mistbank ontstaan. En dan morgen, ik zou het al een leuke dag, een dag met droeg waar, we kunnen erop uit. Maar net een al te hoge temperatuur. Zandje misschien op plakken nog 18 graden. Maar zo'n 17 graden zou over de provincie heen. En we hadden zinnen, maar ik wil bewolking. Een protte bewolking, moet ik zeggen. En dan de wind. Die komt morgen eerst uit het noordwesten, later uit het zuidwesten mooi. En zal zwak of matig wezen. Rijstig waar. Begin op naar het vooruitzicht. Manje, tiese, waanje. 3 droege dagen. Maar op waanje de meeste zinnen. Maar op tiese toch een soort bewolking. We hebben temperatuur noemen bij de zandje 18, misschien op plakken wel 19 graden. En dat betekent dat het wat gematigde temperaturen binnen. En de wind beloont het nog altijd. Of komt uit het noorden, noordoosten, noordwesten mooi. En die zal meestal iets matig en vrij krachtig wijzen. Maar met de manje, maar weer even in het waarsje.